De klanken A, O en E die schreeuwen op dezelfde manier als in het Nederlands. Dan hebben we in het Fries echt nog de klank O. En die kunnen we zowel schreeuwen als een O als een A. We moeten even zien dat in de Nederlandse oerzetting van dat woord een A voorkomt. En als er achter die A een S, een L, een D, een T of een N staat. Als dat zo is, dan schreeuwen we in het Fries ook een A. In de oorlogvorm, dan schreeuwen we een O. We nemen dit wel de soldatenregel. Dat is omdat die S, L, D, T en N in het woordje soldaten alle voorkomen. Good night, boys and girls. Nog beter schreeuwen leren? Volg je van januari zo een kwarte cursus Schreeuw maar Fries. Zorg op avoe.nl.